Deze twee woningovervallers die rijden waarschijnlijk in een Kia Picanto. En dat weet de politie dankzij een nachtelijke visser. Een man heeft één grote hobby. Vissen. Regelmatig vist hij 's nachts aan het Waterhoenlaantje in Woerden. Een van zijn vaste stekjes is aan de oever van het kleine meertje. Aan de overkant staan vrijstaande huizen. Zaterdag 2 januari, vlak na Oud en Nieuw. Het is een druilerige avond. Tegen 11:30 hoort hij een auto aankomen rijden. En even later dichtslaande portieren. Zelf heeft hij zijn auto in de buurt staan en om er zeker van te zijn dat het geen inbrekers zijn, checkt hij waar het geluid vandaan komt. Het blijken de portieren van een donkere Kia Picanto die achter zijn eigen auto staat. En vanaf de Kia lopen twee personen over het Waterhoenlaantje, allebei met donkere regenkleding. Een vreemd tafereel zo laat op de avond. De visser is al lang blij dat het geen auto-inbrekers zijn en gaat terug naar zijn stek. Tegenover het water ligt de Schravensloot, een doorgaande weg in Woerden-Noord. In een van de vrijstaande huizen woont een echtpaar van middelbare leeftijd, allebei vijftigers. De twee zijn niet thuis als hun beveiligingscamera hier rond 11:30 twee mannen filmt. Ze klimmen één voor één over het toegangshek. En hier is duidelijk te zien dat een van de mannen een regenpak draagt. Inderdaad, waarschijnlijk zijn dit de mannen die kort daarvoor door de visser zijn gezien. Je zou denken dat ze het huis misschien hebben geobserveerd om ongestoord te kunnen inbreken. Maar in plaats daarvan lopen ze naar de zijdeur waar ze buiten beeld achter een conifeer blijven wachten. Ruim een kwartier later maken de bewoners een opwachting. Het is dan rond 11:50. De twee zijn volkomen ontspannen en zien niets vreemds. Tot ze de deur openen. Na een dik half uur is de buit binnen. Dat vieren ze hier met een korte box. Terwijl binnen het echtpaar lichtgewond en nog natrillend van de schrik achterblijft, lopen de daders op hun gemak met twee gevulde tassen van het erf. En verlaten het zoals ze zijn gekomen. Mijn pomper, ja, die daders die lijken na de overval heel tevreden met zichzelf. Maar ze hebben weinig reden om trots te zijn. Ze hebben zich binnen, buiten het bereik van die camera, heel extreem gewelddadig gedragen. Ja, ze hebben een man eigenlijk meteen bij binnenkomst harde klappen in zijn gezicht gegeven. Ze hebben hem ook met tape vastgebonden aan zijn enkels, zijn polsen en zijn nek. De vrouw die hebben ze ook vastgebonden aan haar enkels en ze hebben haar mond hebben ze afgeplakt met tape. Ja, daarna zijn ze direct op zoek gegaan naar waardevolle spullen. Maar toen dat niet snel genoeg ging, hebben ze ook nog gedreigd om de bewoner in zijn been te schieten. Hoe is dat echtpaar er nu aan toe? Nou, ze zijn natuurlijk enorm bang geweest op dat moment. De vrouw die dacht ook dat ze eigenlijk haar kinderen ook nooit meer zou zien. Nou, dat is natuurlijk erg akelig. En inmiddels hebben ze therapie, hebben ze hulp om de overval te verwerken. En ja, zo langzamerhand kruipen ze gelukkig uit dat dal. Gelukkig maar. Nou hebben die slachtoffers kunnen zien dat er sprake was van een duidelijke rolverdeling tussen die twee daders. Hè? Het was duidelijk dat er één wat anders als functie had dan de ander. Wat weten jullie van ze? Ja, waarschijnlijk zijn het twee mannen van rond de 25 jaar oud. Allebei met een zilverkleurig vuurwapen. Wat opviel was inderdaad het lengteverschil tussen die twee mannen. De langste man, dat was de man met het zwarte regenpak met de reflecterende strepen. Dit was ook duidelijk de leider van de twee. Nou, de andere wat kleinere dader heeft een licht getint huidskleur en een smal postuur. Nou, ze spraken zowel Nederlands als in een onbekende buitenlandse taal. Misschien wel het belangrijkste spoor is die auto waarin ze vermoedelijk reden. En dat weten jullie dankzij die oplettende visser. Ja, dat klopt. Hij zag inderdaad vlak voor de overval twee mannen vanuit een donkerkleurige of een zwarte Kia Picanto lopen naar het parkje waar hij zat te vissen. Dat was vlakbij het huis waar de overval werd gepleegd. Nou, we hebben sterk het vermoeden dat deze twee mannen de daders van de overval zijn. Wat de visser ook heeft gezien is dat het kenteken van de Kia Picanto een letter Z bevat. Ja, en we hopen dat mensen vanavond de link leggen tussen de daders en zo'n auto. Ja, we zagen het al op de beelden. De daders vertrokken met twee gevulde tassen. Ja, dat klopt. Ze zijn er onder andere van doorgegaan met de verzameling horloges van de bewoner.
Horloges van exclusieve merken, waaronder Roger Dubuis, zoals dit heren- en dit dameshorloge. Allebei met een bijzondere wijzerplaat. Verder ook deze horloges van het merk Jacquet Lecoultre en een oranje kleurige van het merk Hublot. Ze hebben van de vrouw ook waardevolle oorbellen en een armband gestolen. Al deze spullen zijn misschien wel ergens te koop aangeboden. Nou, wat natuurlijk ook zou kunnen is dat die daders zelf rondlopen met deze sieraden. Mochten ze ergens opduiken, dan horen wij dat natuurlijk graag. En een overzicht van andere gestolen horloges vindt u op onze website opsporingverzocht.nl. Dure horloges dus van exclusieve merken. Maar misschien leidt een minder waardevol object wel naar de oplossing van deze zaak. Ja, dat klopt, want de daders die zijn weggerend met een sporttas met de opdruk Mini. En dat was tot een jaar geleden te koop in de mini-store van het automerk Mini Cooper. Het is een vrij hippe tas en misschien heeft een van de daders die tas sinds begin januari wel in gebruik. Ja, voor hetzelfde geld heeft hij aan iemand in zijn omgeving gegeven. De overvallers sloegen toe dus op zaterdagavond 2 januari in Woerden. Wie zijn deze mannen die dus mogelijk in een zwarte of donkerkleurige Kia Picanto reden met een kenteken waarin een Z voorkomt? Help mee en geef uw tip door via live.politie.nl of bel de gratis tiplijn. Voor een vertrouwelijk gesprek is er het team Nationale Inlichtingen of Meld Misdaad Anoniem.